Allez. Kleuren verkennen. Klein boekje. Een bundeltje. Dat werd met de hand gedrukt door Dick Rolle van de Lectura in een oplage van 125 stuks. De calligrafie is van Yumi Ota. Groningen, april 1996. En dit exemplaar is voor een van de auteurs. Rara, wie dat is. En? Zo, een haikutje. Haikutje. Een roodborstje. Keek. Verliefd. Naar een witte duif. Maar draaide zich om. Voilà. Schoonheid, zeker dat. In zekere zin. Violiste. Zij gaat met de strijkstok over de strak gespannen snaren van een Stradivarius. Voor haar gestolen en in haar hart staan dezelfde snaren als een slappe waslijn, onbespeelbaar. Haar ogen, blauwe druiven, treurwilgen, verraden soms een glimlach uit hemelse regionen. Zij bewaart een schat in haar ziel, die ongekend is naar menselijke begrippen. Ik zie in haar de verdwaalde priesteres uit Keltische tijden. In haar moederlijke ontferming omarmt zij heel de aarde met haar vioolsonaten, zittend op een ijskoude rots aan de Ierse Oceaan. God van de vioolkunst, span de snaren in haar gekwetste hart. Laat haar goede geest weer opgaan in de extase van uw barmhartigheid. De wind strijkt door haar wilde manen als de snoetjes van witte konijnen. Haar herfst is als een originele icoon, gekoesterd door talloze gelovigen, waarvan het merendeel in de hemel danst. Danst op de zuivere klanken van haar gouden viool. Viool, omarm haar, kus haar derde oog en maak een wijngaard van haar tranendal. Vraag haar ten dans en voer haar weer mee naar de heling die Christus heet. In alle kunst keer terug uit die verstikkende eenzaamheid. Gebroken kluizenares, anonieme heilige, lief meisje, moedige arend. Wat jou tergt, tergt ons allen en ten diepste, gedreven maestro, zijn wij. De toehoorders, jouw tweede moeder. Ja. Dat is een pittige, hè? Roepstem. Roepstem. Roepstem, hallo. Nergens lopen de lijnen recht. Misschien op een schilderij van Mondriaan. Ook hij was niet perfect, al is het maar hoe je kijken wilt. In de heuvels, dragers van Jeruzalem, of in de zeeën rondom een tropisch eiland, onder de grond in Madagaskar, of zelfs in een verzonken dorp als Gouda, waar een troubadour zijn verhalen rondstrooit als op een kinderfeest. En inderdaad, wat is het leven anders? Lig maar niet wakker van de krekels, kreukels. Lig maar niet wakker van de kreukels. Nergens, nergens lopen de lijnen rond en recht. En wat afleidt, zingt onhoorbaar. Maitresses, de borsten van een vee. Een zeemeermin in spij. Op de deining van de zee, kwallen twee aan twee. De nacht heeft zijn eigen verdrietigheden
en charmes, genoeg om met rust te laten. De maan die smelt in mijn hart, verleidster, lege plek in het duister. Het is verdomme net een film die het gevecht met de verdrongen Eros, die vanuit zijn doelloos onherbergzaam doodsgebied een sprong maakt naar het profaan. Maar diep in de cel, het is warm, warm, superwarm tussen de heerlijke borsten, die ik begeer, maar nooit zal streven. Ze hebben net zoals William voorspelde, ijzeren tepels als gifpijlen. Wie ze aanraakt, priemen ze door het vlees. Incognito. Ik weet niet wat het is dat mijn bloed zo naar beneden wordt getrokken, alsof het één wil worden met rode rivieren uit vulkanen, of met zand in Israëlische woestijnen, sterren rondom de maan. Mijn kreupele hart zoekt een stok om van verveling naar de zee te gaan. Mijn voorvaderen hadden meer te doen, Spanjaarden of Engelsen de pan in hakken op de zee. Om wrakhout te worden, drijvende, dat is mooi hoor, als het aanspoelt op een blote borstendag langs de Noordzee, zonder dat iemand weet dat jij het bent. Voor Menno ter Braak, 1902-1940, antifascist. Net als Arthur Rimbaud wilde hij per se piano spelen, een ware Chopin die genoot van de vloeiende klanken in het kosmische hoofd. Hij bleef een zuiver kind, altijd verbonden met de hemel, een zacht ei, maar dan als compliment. Depressief wandelde hij door zijn jongelingsjaren, verdrietig omdat hij geen tederheid kon binnenlaten en boos uit onmacht, want hij leek alleen een gloeiend brein met de dreiging vroeg te barsten. Zijn echte behoeften moesten het ontgelden, maar achter de lorgnet bleven de vrolijke ogen eenzaam stralen. Hij was getrouwd met de kalme vlucht van het lezen, schrijven en niet opendoen, want het conflict met de harde werkelijkheid was te groot en te forceren. Hij hield zich in, een gekooide panter, maar brullen kon hij, vooral tegen die monsters in uniform, die de wetten van vernietiging en moord als hoogste goed achten, zo laaghartig als ze waren. Tegen die blinde waanzin helpt geen enkel intellect, dat begreep hij. Voor hem die zo gericht was op de buitenwereld, was het leven onder hen een regelrechte dood geweest. Hij die altijd tegen iedere vorm van schijn en onderdrukking was, onderdrukte uiteindelijk niet zijn moed om zich met lichaam en ziel onherroepelijk te verzetten tegen dit menselijke onrecht. Rimbaud opnieuw, als prooi van de lichtvoetigheid, nooit eens geilheid omgebouwd tot hoogste daad van liefde, nooit een druppel, alleen de droge straten van Harar en een dronken slaaf die wijken moet. Waar graatmagere honden depressief hun kop naar beneden hangen. De stemmen van vroeger pijnigen mij als water in de zon. Mijn ogen verbranden in de lava van een uitzichtloze nagalm. Vol rijpe voluptas dansen op de krakkemikkige hemelbedden die in brand staan. Hij ziet de oogst van gewillige maagden op een houten kar,
Een boom zingt loslippig over de wilden van eeuwig geleden. Hij kruipt over de grond om te horen of er water stroomt, rivieren van goud. Wiegelroede, wiegelroede, wiegelroede. Wiegelroede is misschien wel te oud. In zijn eenzame huis hoeft hij geen boeken te sluiten, geen pen te hanteren. In zijn eenzame, jugendstil huis schreeuwt hij naar de mensen. We zijn er. Na lange verhalen van niets en nog eens niets, we zijn er. Hij ruikt de dieren en hij voelt de aarde. Aarde, heel teder. Hij vermengt alles met zijn eigen zweet. Hoed mij, zeggen de godinnen, en ik doe het met heel mijn ziel. Voor hen wens ik de eeuwigheid, voor allen die hen herkennen. Ik hou van mijn bosnim en alleen jij kent haar naam. Zum Wohl.